Alle ambtenaren, ook zij die door de vorige regering thuis zijn gezet, zullen moeten werken. Dat zei de minister van Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken, Reshma Kuldeep Singh, vandaag voor aanvang van de ministerraad. De bewindsvrouw heeft inmiddels een quickscan van haar ministerie gemaakt. Bij arbeid hebben we intussen alles in place. Bij jeugdzaken zijn we nog even bezig, omdat er een splitsing is geweest. Dus daar zijn we nog even bezig. Maar het loopt wel. Overal wordt er gezegd, er zijn de dingen weggedragen. Is alles op uw ministerie, de voertuigen, de bureaus? Ja, bij mij is alles in place. De auto's waren wel, werden wel gereden door mensen, maar ik heb ze allemaal teruggehaald. En indien mensen vervoer nodig hebben, dan wordt dat aangevraagd. En het zijn nu bij de juiste mensen. Heeft u mensen thuis gezet? Nee, nee. Daar zijn we nog niet mee bezig. Iedereen wordt aan het werk gezet en niemand gaat thuis zitten. Dus iedereen die thuis zit, die wordt opgeroepen. En ook is het zo dat men zegt, de spookambtenaren, die moeten nu ook aangepakt worden. Heeft u al een plan? Pardon? Heeft u al een plan daar? Ja, dus alle ambtenaren die thuis zitten, die worden teruggeroepen. Die moeten weer aan het werk komen. Wij spraken ook met de minister van Sociale Zaken en Volkshuisvesting, Uraikit Hanif Ramsaran. Hij zegt dat ook zijn ministerie al is gestart met het werk. Ik zal het geen oriëntatietijd meer noemen. We zijn allemaal al begonnen met het geheel te inventariseren. Van mijn collega's heeft u al vernomen of gehoord dat er enkele zaken gaande zijn. Natuurlijk zijn we dat allemaal aan het recht trekken en kijken wat we allemaal kunnen doen daaraan. Er zijn natuurlijk al heel veel informatie wat betreft voertuigen, dus inventarisatie van voertuigen, financiële gedeelte. En zo ook nog enkele zaken waarbij het volk ook ervoor opkomt om te praten over verhogingen, et cetera. We maken er allemaal werk van. Dus in het kort, sorry dat ik het in het kort moet doen, want ik moet meteen in de RVM. We maken er werk van. We zijn druk bezig, slapeloze nachten, om alles recht te trekken. Zodat we goed antwoord hebben voor jullie allemaal. Kan nog, minister. Ja. Worden er nog COVID-19 voedselpakketten verstrekt? Oké, momenteel zijn we dat aan het natrekken vanwege het geheel. Nogmaals, SOSAVO is niet belast met het financieel gedeelte, wel het distribueren van de pakketten. Dus wij zijn al in overeenstemming met de ministerie van Financiën om dat even na te trekken van waar we met de, ja, jammer gezegd moet ik dat wel zeggen, naar de middelen kunnen zoeken om het een en ander dan van start te gaan. Die middelen waren al vrijgemaakt toch, vanuit het noodfonds. En die pakketten waren al aangekocht. Dus nu willen we weten, wat gebeurt er nu? Want ze waren sowieso aan te komen krijgen, maar nogmaals, beleefd vraag ik u om het te excuseren. Ik moet namelijk verder gaan naar de meeting. Oké? Minister Uraikit Hanif Ramsaran, hij is van Sociale Zaken en Volkshuisvesting. We spraken ook hem vanmorgen voor aanvang van de vergadering van de Raad van Ministers.